Waarom jit de barichtmoen de barichtmoen? Dit zijn mijn blonen. Dan zijn een stekken skjern en oerneuk terughocht, dat ik de UST in de wonder ken. En dit zijn mijn eerste obelen. Dan hoe ik ook lid mogelijk en terughocht, kan ik in de wonder ook uit vruchtthee drinken. Der is pepermint. En van leest jaar hebben we daar achter egerbij. De egerbeien zijn des jaar jet extra 4. Maar in august of september gaat de hol baricht uur. En daarom jet het barichtmoen. Als men blonen ziet, de valt af wanneer ik de blonen druk moge, da wordt afzeft of afdrogert en daar kan je me het beter schief. Maar het is een koor. Hoe kracht ben, wanneer het de rochteur baricht uur. En het beste in de barichtmoen is, dat sogar Safusens geen is, dat de hele dag de stroom solar mogelijk uur voor de vrucht en greentuig te drukken. Daar komen al de eerste egerbein in het bosk. Een week of 12 verder kan hem dan ook barigen. Ja, en dit zijn ze blonen, dan zijn ze doorwoksigt. Dan kan voor mijn blonenthee ook beter doen als zo. Himbein zijn des jaar extra voelen, omdat het niet bosk is. Maar dat zijn ook alle jen of 12 dogen, jen of 12 stek aan. Daarachter komt ook jen. De helbein komen alle wegen en bed leder, is de öle vrucht. Mesken en bed leder is de egerbein. Ekmolung en daar kennen ook de pern barige. Ja, dit weet de wulf wat dit is. Dit is best ook wat goors. Dit is een jonge plumbosk. Die hier al draaien en afsmetten. Zo kam ik goeie achterin. En wat kürbis hier, dit zal ik eens kijken eens eerder lukken. De hele wulf ook wat plondacht. Wat we te zeggen. Want we dit barige kennen. Hier komen de sandblomen, dan skalkuren en daar komen bror. En hier hoe de M-jerik en barige eet voor de honning. Zo'n M heeft de hele kroon niet waard. Zo'n wil blastering hier ook zijn dijks. Daar komt ook wat, dit is zo correct hoog. Dan kan ze met de ogen pariën. Dit is Hugo Pepermint. Dit heeft Thee. Ja, in Egmolung, da kommen wir der Neiber der Obeln. Sag auch, es ist Obelbost gelungen.
Ja, en Sakura, de stroom kommen, auch was wil, en ik dan in barige. Voor de billigeren wordt het ook langzaam tør. Die zijn ja al aurip. Der ist ja langsam auch in en verachtbar, wenn man da was von Hobel.